Hoi, kom binnen. Ik ben al druk dwaande. Taarten van Triater. Waar bakken we joet? Wij bestopen op het stuit met dwaande. Uw Roenon-programma. En op dit stuit druk dwaande voor het Ienakterfestival voor uw amateurs. Kist wat meer vertellen over het Ienakterfestival? Ja, zeker. Ja, we hebben het Ienakterfestival betocht voor de amateurs. Er zijn speciaal nieuwe stickers kreun. En vorig jaar kon alle amateurzelskippen, maar ik losse amateurspelers hadden opjan om mij te doen. En er werd heel enthousiast op gereageerd. Nou ja, en nu binnen er dus 8 groepen die mooi een Ienakter werkje en aanst het opvieren zullen in uw gebouw. Welke voorstelling van Triater is die bot bijbleun? Het is alweer wat jaren lien van de stad en het Libben. Ik weet nog dat ik dat echt prachtig vond. Met al die verschillende meesken die het elkaar moedje. En het wie op een soort van lopende band. En het wie heel elkaar, ja, dat kon heel mooi in elkaar oer. En volgens mij koest dan ik als publiek nog kaartjes keepje om het aan de achterkant te zien. Dus hoe de spelers het al jaar regelen moesten. Nou, ja, dat is mij wel echt bijbleun. Voor waar is deze taart? Ja, deze taart, deze lekkere Jitbaien Mosjoe Oreo taart. Die brengen we vanmiddag naar Dokkum, naar Rut Hanemaier. Zij het er de pionier en jouwt lessen en regisseert amateurs daar. En docht mooi aan ons Ienakterfestival. Met 2 groepen zullen zij de stikspelje bij u in de Loods, in het theater. Dus een feestelijk taartje voor hun. Bezig met bellen. Ja, hallo? Ja, dag Rut. Theater hier bij de door, mijn lekkere taart. Nou, Rut, wij binnen hier vanmiddag bij die, omdat we die heel graag een cadeau aan willen. Een lekker stukje taart. Nou, lekker. En dat is omdat je voor u symbool stiest voor uw connectie met het amateurveld. Toen werken ze een proto met jongeren, met band en amateurs. Ja. En zo is het theater destijds begon vanuit een aantal amateurspelers. Zegt er hier waarom. Daar gaan we. Tadaa! Oh, lekker hè. Heb je die zelf gemaakt? Ja, zeker, zeker. We moeten maar even omsnijden. Ja. Kijk eens. Nou. Hij is heerlijk. Erg lekker. Heb je lekker gemaakt. Hoe is het om het Ienakterfestival mee te doen? Ik zit alweer met 2 groepen. Doe ik mee aan het Ienakterfestival. En het zijn allemaal jongeren en jongvolwassenen. En ik heb ook met deze groepen les. Dus we doen vooraf de lessen, gaan we bezig met de Ienakter. En dat gaat hartstikke goed. En het is gewoon telkens meer komen we tot die rollen. En ontstaat met elkaar het toneelstuk. Hoe is het voor Jim om bij Triater te spelen? Nou, het is heel. Wij hebben de prachtigste locatie, de loods, waar we in spelen. En dat is niet gelijk een zaal. Dus dat is ook een ander soort locatie dan je gewend bent. En het is gewoon heel mooi om het in Triater met al die amateurverenigingen te doen. Dus ook bij elkaar af te kijken, met de regisseurs te praten. En dan onder de begeleiding van Triater. Dus dat is wel heel erg leuk. En mooi dat die mogelijkheid er is. En dan binnen de kaartjes, die binnen wel te kopen? Ja, die zijn nog te koop. Dat kan via deze link. Ja, dus ik zou zeggen, kom langs, want het is zeker waard. Waarom werken ze met amateurspelers? Ik zie groepen waar jongeren eerst verlegen zijn om op het podium te staan. En door de lessen, door met elkaar te spelen, zie je wat voor toneel voor meerwaarde heeft voor het sociale contact. Er zijn vriendengroepen ontstaan. Maar ook dat een heel verlegen iemand tot een volwassen vrouw is geworden en die de mooiste, gaafste dingen doen. En dat ik daarvan onderdeel mag zijn. En wat is de meerwaarde dat ze het dan aansteken uitvieren kunnen op het podium? Dat je vaak spelen mijn spelers voor hun ouders, opa's en oma's. Ja. En we hopen natuurlijk een breed publiek naar binnen te krijgen in de voorstelling. En dat je niet eens speelt voor
die kennen ze, maar juist voor die anderen. Ik wil wel heel graag maar daar proosten op een heel mooi weekend in maart. Dat we een mooie stickers spelen gaan. Malkoor een mooi tiert hebben. Ja, en vanzelfs op nog 60 jaar dit fijne contact met het amateurveld. Ja, dat hoop ik zeker. Op mooie projecten en op een eenakterfestival. Proost! Knallend erin gaat. Ja, proost.